Böyle arkadaşlarla çalışmak herkese lazım olmaz. Candan arkadaş, bazen kardeş denilir. Onun için aramıza hayatta kadın girmemeli. Ercan, gel oğlum. Temizle şurayı. Goedemorgen allemaal. Wat een prachtig begin van een mooie dag. Ik ben kennelijk geen racist meer. Ik mag naar buiten. In de plaatselijke penose kroop bevend van angst achter de geranium. En esthetisch gezien vind ik het een achteruitgang, hoor, jouw kop op straat. Weet je wat jullie zijn? Verzuurde galbakken. Nou, ik ben er klaar voor. Is er vannacht nog wat gebeurd? Niks bijzonders. Wat een smoel, zeg. Kijk in de spiegel. Nee, daar word ik vrolijk van. Weet je waar ik zin in heb? In een mooi lijk. Schietpartijtje, verse sporen. Lekker nachtenlang doorhalen. Hé, hey, moet je niet even kijken, je handel. Veel plezier vandaag. Morgen. Romano, maak me blij en bezorg me een mooi lijk. Ik ben blij dat God ons allemaal in goede gezondheid hier heeft samengebracht. Maar een lijk heb ik niet voor je grote vriend. Hoe is ie? We hebben een jochie dat weggelopen is van de Glen Mill school. En hij heeft amper zo ook nog een klopboor ontvreemd. Klopboor? Ik dacht dat die jongens wel eens te lui waren om te werken. Als een buitenlander is, ik doe niet mee. Hé, hey, je was toch geen racist meer? Hey, ik wil terug naar vroeger. Toen Gerrit de Stotteraar Mokum nog onveilig was. Luister, ik... Dat jochie dus terug willen brengen. De naam is Abdelkrim Mirgani en de roepnaam is Krimo. Krimo! Wat zei ik? Beste collega's. Krimo, alsof de ouders al wisten bij de geboorte wat die jongen later zou worden. De dames en de heren gaan als de wieden weer gaan naar het bureau. Het is een hoog tijd, jongens. Kom op. Trouwens, waar is Helga? Dag, Jules. Tina en Jeroen, jullie zorgen ervoor dat Krimo terug gaat naar de Glen Mills, hè? Glen Mills. Op trombone. Hé, hey, dat is eigenlijk helemaal geen vies woord. Bef zeug. Ja, ja. Dag, Klinkt misschien cru, ja? Maar we gaan Dogan niet oppakken voor de moord op een prostituee. Ik ben toch getuige? We hebben geen lijk. Ja, dat is afgevoerd. Ik weet niet waar naartoe. En het wapen? Ook weg? Dogan heeft dat meisje in koele bloeden vermoord. Gewoon om mij te laten zien dat hij de grootste ballen heeft. Hij is gestoord. En het houdt hier gewoon niet mee op. Luister, luister. Een politieman is getuige van een moord. Dat moet voldoende zijn om de dader te pakken. We hebben geen lijk. We hebben geen wapen. Als we Dogan oppakken, dan is Altan zijn enige getuige. Een foute agent met een crimineel broertje. Dat is wat de advocaten zullen zeggen in de rechtszaal. Had je iets met dat meisje? Wij onderzoeken een heroïnelijn, ja? Al maanden. En dat gaan we niet weggooien door een incident. We zullen Dogan pakken. Maar op heroïne. Op mijn manier. Dus bijkomende schade. Moet jij niet werken? Nee, ik moet even praten met jou. Wat is er dan? Ja, waarom heb jij niks gezegd? Oh, die cavia. Nee, ik heb het over een kind dat zit te huilen in de auto op weg naar school.
Hè, een kind dat is wijsgemaakt dat ze met de mama niet mag praten over de dooie mamot. Ja, maar kijk, je hebt het gewoon hartstikke druk. Ik dacht dat... Ze is 4 dagjes weg geweest. 4 dagjes, ze komt terug en die mamot is dood. Een mamot waar jij voor zou zorgen, dat heb je beloofd. Nou ja, dat beest is gewoon dood gegaan. Nee, je hebt dat voer helemaal niet aangeraakt. Hij heeft al die tijd geen water gehad. Nee, dat is niet waar. Ben je gek geworden? Ik ga dit mezelf niet langer meer aandoen en de kinderen ook niet. Ga je nou dreigen? Donder op. Donder. Nee. Donder, donder op. Donder op. Ja, gaat hij nog spijt van krijgen, weet je? Ja. Ben jij toch een ongelofelijke sukkel? Maar het zijn toch criminelen? Waarom sluiten we ze niet op? Ja, maar daar wordt niet iedereen beter van. Nee, maar nu lopen ze weg, moeten wij ze gaan zoeken, brengen ze terug, lopen ze weer weg. Stel eens een klopboor. Nou, misschien wilde hij wel een klusbedrijfje beginnen. Of een kraak zetten. Hey, rot op man, ik zit te slapen joh. Politie! Politie? Hé, waar hier is geen politie. Die moet je op bureau gaan zoeken, weet ik veel. Nou, veel humor. Open doen die deur, anders doen wij hem open. Hey, fuck zeg. Ben jij Krimo? Ik ben Momo, ja. Ik logeer hier bij Krimo. Momo. Heb jij Krimo nog gezien gisteren? Ik heb fucking hoofdpijn, jongen. Ik ga zelf even kijken. Hé, hey, ik ben helemaal bloot, hallo. Hey, Krimo zit toch in Glen Mills, toch? Of, Zat. Ah, hij is hier wel geweest. Je hebt hem echt niet gezien? Luister, moppie. Oh, ik weet geen eens hoe ik in mijn nest ben gekomen gisteravond, man. Luister, moppie, Momo, Krimo, wat is dit? Momo, grap, en dat is mijn camera. Ja, moet je met je poten vanaf blijven, denk je? Je camera? Ja, mijn camera, want ik word filmmaker, G. Word jij filmmaker met een klopbor? Klopbor? Ik dacht nou echt dat het de camera was. Tuurlijk, joh. Hè? Krimo. Ik heb het wel leuk gehad, oké? Okay? Fijn voor je. Hup, meekomen. Ja, hoor, mag ik er even langs? Nee. Nee. Wat nou nee, nee? Je bent ziek. Je gaat naar huis. No, ik ben helemaal niet ziek. Ik ben het zat, maar ik ben niet ziek. Maar? Romano, probleem in de Vespucci-straat. White Pride tegenover Marokkanen. Nou, dan moeten we opschieten. Gezeker allemaal. Ja, Porto. Godzonder. Ja, gaan we nou nog aan het werk of hoe zit dat? Maak je niet, ik ga wel. Jij? Slaat het nou op? Wat heb jij? Ata, boş ver. Ben de çok özledim. İyi saksafonu çalardık abi. Benimle konuşmak istediğin neydi? Kardeşinle ilgili. Sen onun büyüğüsün. Arkanda bir şey yapmak istemedim. Lafı gevleme. Aleme girmek istiyor. Tam anlamıyla. Aleme mi girmek istiyor? Benim zulam olmak istiyor. Ben de ondan daha iyisini bulamam. Ya şimdi senin malını mı saklayacak? Altan bak, sen onun abisisin. Ona iyi dikkat et. Bundan sonra sen ondan sorumlusun. Sonra tokatlandı falan ben anlamam. Tamam mı? Gel. Sana bir şey ısmarlayayım. Gel otur. Oğlum, baksana. Jij bent wachtcommandant. Jij gaat met aspiranten de straat op. En nu opeens bij mij denk je dat mijn werk niet aan kan. Tuurlijk doe je werk goed, maar ik wil alleen de vinger op de pols houden. Het is een privé kwestie. Ik ben nu aan het werk. Hé! Hé, jongens! Hé!
Houd er eens op. Even naar achteren. Lopen naar achteren. Hey, Louise, die kant op. Naar achteren. We komen in vrede, ja? Kom op. Wegwezen. Dit is de markt, jongens. Mensen doen hier in alle rust hun boodschappen. En waarom staan jullie tegen de staan? Blijf even rustig staan. Oké, okay, we moeten al gaan praten. Jongens, het lijkt me. Ik zeg. Hé, hey, ik zeg. Het lijkt dat we al deze wrijvingen kunnen oplossen. Jullie gaan die kant op. En jullie die kant. Ja? Kom op. Hé, hey, het is een mooie dag. Voor een spulletje op de computer. Op de artist. Of gewoon een potje voetballen. Hé. Huh? Hey. Wat? Stop. Hey, kom op, haal de pistool weg. Hé, hey, stop. Hé. Hey. Is genoeg, geef hier dat ding. Romano! Romano! Oh, shit. Politieman neer, Vespucci-straat, onmiddellijk assistentie. Ambulance nodig. Ja, het is Romano, verdomme! Wat zei je nou, Romano? Romano, wat zei je nou? Niet vloeken? Ja, we gaan zo je moeder bellen. Romano? Romano, wat moet ik nou precies tegen je moeder zeggen? Hé, hey, kom op. Blijf er eens bij. Romano? Blijf er eens bij. Kom op. Die door laten liggen. Ik voel ze hard niet meer. Hey. Hey. Halt! Hey, hier met die brancard, opschieten! Ik ben bezig met mijn collega. Ja, er ligt hier iemand met een schotwond. Mijn collega gaat voor, dat is de regel. Ja, maar regel 1 is, haal diep adem, denk na, overzie de situatie. Jouw collega die gaat niet dood, maar mijn collega wel als jij niet helder wordt. Nou, kom op, wat gaan we doen? We moeten jouw collega in de ambulance krijgen. Ja, heel goed, zie je wel, je kan het, kom op. Longbloeding. Dat gaat niet goed. Jawel, het gaat wel goed, want wij gaan hem nu naar het ziekenhuis brengen. We leggen hem nu op die brancard. We pakken hem bij zijn benen en op 3 tellen we hem omhoog. Oké, kan je collega helpen? 1. 2. 3. Ja, kom maar. Ja, gaat het? God. Nee, niet vloeken, daar houdt hij niet van. Gaat het? Ja. Die erop houden. Ja. Rustig, Romano. Het komt allemaal goed. Oké. Ja? Vasthouden? Ja, sure. Oké. Het gaat goed, hè, met die zuurstof? Ja, maar goed ophouden. Ja. Ik ga even een infusie nog inbrengen. Oké. Het lukt allemaal. Het helemaal goed, Romano. Schot in de toren, hè? Oké, lekker even. Ja, maar dat is mijn collega. Goed. Hij is in goede handen, hè? Loes, cel 2 en 3 open. Nieuws? Hij wordt geopereerd. Is er iemand bij hem? Helga. Ze belt zodra ze meer weet. Ik had er niet moeten zeiken over een lijk vanochtend. Hij had toch eens op met je bijgelovigheid. Romano is nog niet dood, godverdomme. Hé, hey, je hebt het wel over Romano, dus het is hooguit pot voor de 3 dubbeltjes. Het is toch gewoon kut? Ja, dat wel. Ja. Is zijn moeder gewaarschuwd? Nog niet. Ze is niet thuis. Eigenlijk zou ik met Helga meegaan. Ik had daar kunnen liggen. Had, ja. Maar jij bent hier. Romano is daar en we kunnen nu even niks voor hem doen. Zullen we nu aan het werk gaan? Nee. Ik had verdomme een pistool op mijn kop, ja? Moet ik medelijden met je hebben? Heb jij wel eens zo'n klik gehoord? Kende je die jongen? Nee. Dat klinkt een beetje als ja. Nee. Wat ben je bang voor, Dries? Ik bang? Ja?
Je had een pistool tegen je kop en je hoorde klik. Had ook pang kunnen zijn en dan zat je hier nou niet. Tucci.nl. Is dat een website? Heeft die jongen een website? Het is toch fucking lafaard, ja? Hoezo een lafaard? Hier, drink wat. Hij durfde vroeger niks. Hij durfde niet eens klappen terug te geven als hij fucking klappen kreeg. En nou heeft hij opeens een fucking gun. Maar hij was niet alleen. Voordat hij de trekker overhaalde, keek hij om naar iemand. Ik was bang. Ik was echt bang. Ja? En wie keek hij om? Weet ik veel. Ik had een fucking gun op mijn kop, man. Oké. Rustig. Mevrouw Hartzier. Waar is Romano? Hij heeft me vandaag nog niet gebeld. En het is niets voor die jongen van me, hoor. Hij belt me elke ochtend. Ja, we hebben hier een situatie. Oh, maar het is heel erg. Want, ja, daarom loopt u hij even mee. Hij heeft zijn gezangboek laten liggen en heeft vanmiddag repetitie met het koor. Dan, u bent toch die racist? Niet meer, ik ben genezen. Ik ben Surinamer, hoor. Ja, dat gaat geloof ik nooit over. Ik moet u even wat zeggen. Wat is er met mijn jongen? Hij is neergeschoten en ligt in het ziekenhuis. Mijn God, oh mijn Jezus, mijn ta. Zal ik u er even naartoe brengen? Hij wordt op dit moment geopereerd. Mijn God, mijn God, oh mijn God, oh mijn God. Luister, Sil. Het is Sylvester of het is Daals, oké? Okay? Goed, agent Daals. Wij willen graag even gebruik maken van jouw duistere verleden. Het zijn niet allemaal racisten, Luc. Nee, maar dit is wel de fine fleur, hè? De Dutchie.nl. Die jongen die heeft geschoten. Hey, ik heb hier niet zo zin in, geloof ik. Jij hebt als enige een ingang in het wereldje. Kijk eens goed naar die jongen. Hij mist iets. Ja? Er zit te veel in zijn ogen en dat mist hij van binnen. Klopt niet. Dankjewel. Zo willen jullie het toch? White power. Blank en trots. Net als vroeger. Zil? Ik krijg bijna weer zin om me zwart in elkaar te buigen. Geintje. Waar is hij? Waar ligt hij? Hij is op de operatietafel. Heb je hem daar alleen gelaten? De doktoren die willen er helemaal niemand bij hebben. Ah, wat voor doktoren zijn dat? Hebben ze geen hart? Oh, oh mijn boy. Hij kan het niet alleen. Ga hem even zitten. Oh. Jeroen. Ja. Wilt u misschien iets drinken? Hey, Hero. Gozer, kom hier. Ah, serieus? Jaren geleden. Ja, de stad uit geweest of zo.
kan je wel zeggen, ja. Daar is mij. Wilde. Niks veranderd, hè? Nee, jij wel, hè? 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 Laatste hele vette site gezien, man. Dutchie.nl. Zo. Volgens mij ken ik dat saluerende gozertje. Nico. Ja. Ja, Nico heeft een neger afgeknald. Nee, serieus, echt. Zo'n klein jochie. Scheidlijst de eerste klas, opeens. Boem! Een neger. Fuck you, man. Serieus. Een politieneger. Zo. Vuile rat. Nou, ik ben heel erg op je zoon gesteld. Nou, wij allemaal trouwens. Ik hoop dat de heer ook op hem gesteld is. Nou, dat weet ik wel zeker. Waarom? Ja. Hij is gewoon goed voor mensen. Volgens mij is dat vanuit zijn geloof. Dat is lief van je. En hij zingt. Als de heer het daarop laat aankomen. Romano houdt van zingen. Maar zingen houdt niet van hem. Ja. Ja, maar het komt uit een goed hart. En ik zeg altijd... ons hart is ons paspoort voor de Heer. Wel hartje. Nou, we zijn van ver gekomen, mevrouw, maar het gaat goed met die zoon. Kogel is verwijderd en verwachten verder geen complicaties. Oh, nou, super. U bent een collega? Ja. Als hij straks op zijn kamer ligt, mag u wel even naar hem toe. Oké, het beste. Teun. Ja, Helga hier. Jongens, Helga. Ja? Het gaat goed met Romano. Halleluja. Ja, hij is buiten levensgevaar. Ja, hij kan zelfs weer gaan zingen, zegt de dokter. Ja, oké. Ik spreek je later. Ja, hoi. Romano is buiten levensgevaar en de dokter denkt dat hij zelfs weer kan gaan zingen. Nico Ising, alias Dutchie. Hij heeft bekend. Hij zegt dat hij van plan was om een Marokkaan om te leggen in zijn eentje. De toedracht is nog onduidelijk, maar die Marokkaan die eerst wilde neerschieten... zweert dat Nico achterom keek voordat hij de trekker overhaalde. Stond bekend als angsthaas, vroeger. Ja, zat het Marokkaantje ook. Heeft Helga wat gezien? Nee, maar ik denk niet dat hij het in zijn eentje gedaan heeft, hoor. Ik zou wel een reconstructie willen. Ja. Oké, ik bel de rechtercommissaris. Hé, hey, Helga. Verdomme, ja, dat is hem. Zeg, gaat het? Moet jij niet een dag vrij nemen of een paar dagen? Nee, ik ga gewoon naar het werk. Goed, dus je zat hier op het bankje. En daar stonden je vrienden. Om ruzie te maken met een stel Marokkanen. Oké. Okay. En zat je alleen op het bankje? Oké. Okay. En toen kwamen die agenten. En toen stond je op? Goed. Wat deed je toen? Ja, maar je keek eerst om. Ja, kom op. Iedereen die erbij was heeft gezien dat je eerst omkeek. Dus je keek eerst om. Ja, toch? En toen schoot je. Toen schoot je, toch? En toen hoorde je een klik. Geen schot. En wat dacht je toen? Dan niet, dacht ik. Maar je schoot toen wel. Ja, die zwarte, die agent. Omdat hij zwart was?
Ik moest wel. Waarom? Trekken is schieten. Geloof ik helemaal niks van. Wat niet? Trekken is schieten, dat is gelul. Welke gek heeft je dat geleerd? Hij is niet gek. Wie niet? Hij. Hij? Wie op dat bankje zat? En wie je omkeek? Wie zat er op dat bankje? Zeg ik niet. Wie zat er op dat bankje? Wat hebben ze gedaan? Ja, ik liet ze het spul zien. En toen kreeg ik ineens een pistool onder mijn neus. Het waren Hollanders. Het leek alsof ze echt interesse hadden. Ze noemden een goede prijs. Het gaat om heroïne, heroïne van Doan! Voor hoeveel hebben ze meegenomen? 4. 4 wat? 4 ton euro. Ik ga zelf met Doan praten. Ik kan er niks aan doen. Jij wilde een deal achter zijn rug omsluiten, hè? Wat denk je dat hij daarvan zal vinden? Ik ben zijn neef, toch? Olam Aklur, wat denk je dat hij zal doen als hij merkt dat zijn neef hem wilde blazeren? Nederland merkt zijn netwerkteam! Yeter! Ömrüm boyunca boks kuruna sen düşün ben çıkarıyorum. Sen de atıyorsun ben topluyorum. Aklını başına toplasana. Hayvan! Aram? Helga. Dit zijn mevrouw Duif en mevrouw De Groot van bureau... Bureau Interna Onderzoek, ja. Er is aangifte gedaan van huiselijk geweld. Ja, tegen wie? Tegen jou. Volgens je man heb je hem ernstig mishandeld. Wat? Je hebt hem van de trap geschopt, zegt hij. Dus de dames willen even met je praten. Dat is onvermijdelijk, Helga. Hi. Anita Duif. Helga Kuiper. Hi, De Groot. Jezus. Niet gemakkelijk hoor. En werk, en een huishouding, en een man met een burn-out. Hij is tijdelijk thuis, ja. En vanochtend ging er een stop door, begrepen wij. Nou, we hebben ruzie gehad. Hij liep weg. En omdat hij de laatste tijd weinig beweegt, is hij het lopen misschien verleerd. Misschien viel hij daarom van de trap. Volgens je man heb je hem eerst op de grond gegooid. En daarna van de trap geduwd? Ik heb de bank omgegooid, omdat hij daar nooit meer vanaf komt. Maar hij is op eigen kracht van de trap gevallen. Bank omgegooid? Nou, dan moet je aardig kwaad geweest zijn. Nou en? Je zit in een lastig parket. Je kan maar beter meewerken. Jouw man is onderzocht door een arts en hij heeft vrij zware kwetsuren ten gevolge van die confrontatie. Het is niet waar. Dat is uiteindelijk aan de rechter. Heb jij een alternatieve slaapplek? Pardon? Hij eist een contactverbod. Ook met het oog op de kinderen? Die klootzak die heeft eerst een marmot laten verhongeren en nou zal hij in zijn eentje voor de kinderen zorgen. Nou, ik dacht het niet. Maar je hebt de schijn zo tegen. Ik bedoel, je kan wel gewoon naar huis gaan, maar het geeft alleen maar nog meer ellende. En het verzwakt je positie. Als ik niet naar huis ga, dan is het juist alsof ik iets fout heb gedaan. En dat heb ik niet. Nee, wij zullen adviseren om je te schorsen, voorlopig. En wij staan positief tegenover dat straat- en contactverbod. Wees nou verstandig. Blijf bij hem uit de buurt. We komen er wel uit. Kijk, hoe het gaat. Je moet lurken. Weet je wat het is, lurken? Nee, geen idee. Vies, hè? En bij lurken hoort lullen. Dus je blijft hier zitten, vertel mij wat er is. Ik kan er niet over lullen. Nee, want ik heet Lopend Vuurtje. En dan weet meteen iedereen het.
broertje. Hij is in gevaar. Maar hij beseft het niet, hij ziet het niet. Die, Dogen? Dogen denkt dat ik een slappeling ben. Dat hij gewoon alles kan maken. Hij onderschat je. Laat hem denken dat hij jou bij het ballen heeft. Je maakt dus om jou geen zorgen. Je hebt makkelijk lullen. Ik heb een keer een meid helemaal in elkaar geslagen. Alleen om een crimineel te laten geloven dat hij mij kon vertrouwen. Hij had 7 vriendjes laten omleggen. Ik had hem bijna. Dus ik dacht, een blauw oog, een kapotte lip bij een mooie meid. Brand in de hel. Maar ik pak die hufter. En? 20 jaar geleden, ik voel me nog steeds een klootzak. Maar ik had hem wel. Ik wil geen stront aan mijn poten. Dat je in de speeltuin moet gaan werken, jongen. Het is een slinger. Het is of een beetje kloten en is het ook een beetje goed. Of het is heel erg kloten. Dat is ook heel erg goed. Nou, lurken. Je krijgt hem van lurken. Je hoort het bruisen. Voordat je schouwt, kijk je naar een bankie. Was dat Hero? Er moet iemand bij zijn geweest. Jij bent niet iemand die zomaar schiet, Nico. En dat domme Sieg Heil op die website, daar krijgt ook niemand meer een stijve van, hoor. Die Mark sloeg me voor de lol in elkaar. Ik kon de straat niet meer op. En toen dacht jij, ik regel een gun en dan schiet ik die tyfus Berber gewoon met zijn kop heen? Ik ben gaan oefenen. Ik wilde geen mietje zijn. Ik ging naar de schietclub. Inademen, vasthouden, afdrukken. Niet denken, handelen. Hoe vaak? Vaak. Ik voelde niks toen ik die agent schoot. Gewoon, bam. Ik voel nog niks. Ik heb TBS nodig. Trekken is schieten. Wie heeft je dat geleerd? Wie zat er op dat bankie? Trekken is schieten, dat komt toch bij de commando's vandaan? Je hebt er niet bij de commando's gezeten, toch? Trekken is schieten? Wie zat er op dat bankie? Je vader? Het was je vader op dat bankie, hè? Je hebt een lul van een vader en die heb jou dit allemaal geleerd. Nico, het was je vader, hè? Hij zei, je bent een mietje, Nico. Mietje schiet er mis. Hij is een mietje. Als er iemand hier een mietje is, dan is hij het. Jij bent geen mietje, Nico. Jij... dat ik kunnen zijn. Het is zo makkelijk. Nee, dat is het helemaal niet. Het is een grens en hij is er zwaar overheen geduwd. Maar jij niet. Jij niet. Nee, daarom zit je hier. Omdat jij niet zo bent. Ja, ik zeg niks. Dus als jij iets te zeggen hebt, dan moet je het maar zeggen. Dan hoor ik wel of ik het goed vind. Ja, het spijt me heel erg. Ik had de pest in, ik was jaloers. Ik dacht, ik steek een spaak in het wiel. Dat dacht ik, ja... Ik weet eigenlijk niet wat ik dacht. Toen hebben we aangifte gedaan. Ja. Valse aangifte, dat is strafbaar. Ik word geschorst. Nee. Ga je eerst maar eens met die baas van mij praten. Ah, wat lief van jullie.
Dank je wel. Oh, Savior, hear my humble. Binnen. Kan ik u helpen? Ik ben de man van Helga. Ik wil mijn aangifte tegen Helga intrekken. Ik ben niet mishandeld, van de trap geduwd. Ik ben gevallen. Maar ja, ik kom ook tot niks. Ze heeft er nog nooit iets van gezegd, hoor. Maar ja, ik ben elke dag bang dat ze me op mijn flikker geeft, dat ze zegt van, ga nou eens wat doen. Maar dat zei ze nou en ik kreeg een waars voor mijn ogen. Het spijt me heel, heel erg. Dat moet je tegen Helga zeggen. Ja, heb ik geprobeerd. Helga is in staat dit hele bureau draaiende te houden met een grote teen. Maar aan jou heeft ze de handen vol. Daar moet je wat aan doen. Laat me raden. Politie? Lucas Visbeen. Recherche. Scherpschutter? Hoezo? Mijn specialisatie was explosieven. Jij, commando? Lichting 83-4, vierde peloton. 82, derde peloton. Ik ben inderdaad scherpschutter. Wij zijn hier eigenlijk in verband met je zoon. Tja, bijzonder vervelend van die agent. Het ging eigenlijk om een Marokkaan, heb ik begrepen. Van wie? Van de vrienden van Nico. U blijft er nogal kalm onder. Leona, als jij nou eens een kopje koffie gaat halen. Ja, ze valt wel mee, hoor. Ach, de ras, hè. Dan ben je gelijk je ballen te kraken. Ja. Maar goed, die agent die overleeft het wel, maar jouw zoon gaat dus de bak in. Jeugddetentie, een paar jaar. En dan zal hij zich moeten bewijzen, dat is goed voor hem. Omdat hij als een lafaard bekend staat, bedoel je? Stond. Denk eraan, stond. Mietje schiet hem mis en hij dus niet, hè? Omdat jij een vent van hem gemaakt hebt. In ieder geval geen Mietje, jongen. Trekken is schieten. Blijft hij de hele tijd herhalen. Heeft hij niet van zichzelf. Dat heb jij verteld. Jij zat op dat bankje. Jij hebt hem opgedragen om te schieten. Maar of niet? Sta maar op. Je bent aangehouden voor het aanzetten tot geweld. Ik denk, ik ga even lekker huilen.
Ken je dat nog? Dat je jankt en dat de tranen warm over je gezicht liepen. Dat je kan ademhalen. Dat je lucht krijgt van het janken. Maar er kwam niks. Kom. Hey, waar is de beuring? Piepabeloepap. Glenn Miller, u vraagt. En wij draaien, heer Everswijn. Glenn Mills. Ze bedoelt een school. Glenn Mills. Kom je aan met Glenn Miller? Ja. Huppelende kamelenkut. Halsrond van klonteraar. Hyperkinetische glasbak. Zul, hé! Hey. Ik wil je erom vertellen, lieve Elsa. Ik stond bij de hemelpoort. Petrus deed het luikje open. En hij vroeg om een identiteitskaart. Hij keek ernaar. En hij tikte met zijn vinger op zijn voorhoofd. En hij gaf me hem terug. En ik zag, het was helemaal blanco. Helemaal wit. Kun je je voorstellen? Ik en wit. Dus daarom ben ik terug. Hoe vind je die? Ja, dat is mooi. En, heb je al geregeld met Dan? Ik ben je broer. Mij kun je vertrouwen. Ik regel dit. Jules, het zwingt wel, Glenn Miller. Ja, hij kneut een beukering. Nou, neut dat ding en kom maar even in. Haal kakker. Aan bij je beffer. Evert. Zeg maar Evert. Ja, ja. Kon ik dat maar, hè? Ja. Ja. Glenn Miller. Dat bunları görmen istedim. Lan gerizekalı manyak. Niye sağ çıkmadın lan? Hey! Senin malın için hayatını tehlikeye attı. Öyle yapmış olsaydı şimdi gebermiş olması lazımdı bunun. Bunun borcu, bundan sonra senin borcun. Başka yolu yok Altan. Neyse. Alametten sonra selamet olurmuş. Kendimiz hallederiz, tamam mı? Manyağı da götür hastaneye. Bunda da kimsenin haberi olmasın. Senin de gözün kulağın bu tokatların malda olsun. Kim yaptı ya da yaptırdıysa onlarda benim görülecek hesabım var. Hiç sanma. Sen bunları yapanları biraz zor bulursun.
Hier hebben zeker zo'n 6 tot 8 hummers gestaan. Daar krijg ik nou een harde van. Wat bedoel je? Dat jullie geweldig kunnen neuken. Kijk, dat is nou een horizontale vakantie. Nou, kale vlakte, dode Marokkaan. En een moordenaar die een soort zing-en-naaimachine is geweest. Ja, gadverdamme.